Mama Luna? Mama Luna? Oeh. Ja, tante. Als ze straks groot zijn, die gaan hier lopen, dan heeft hij hier ook plezier van. Ja. Leuk. Maar we zetten dit af, hè, allemaal, zo breekt mijn hek hier. Wat zetten we af? Als die gaan lopen. Zet ze in de box. Ja, ik de box zetten. Ja, dat kan Luna dan niet meer aan. Dat hè? had niet in de box. Zeg maar. Ja, maar dat kan Luna er niet meer aan. Nee, en nee ook niet. Dat kan zelf wel niet meer wanneer. Nee, een oude box. Nou, weet je, als mijn schoonmoeder die box nog had, die had een box, zo'n lage box, Ja. die was zo hoog, hè. Dat was echt wel zo hoog.